Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar deze nieuwe vlog. We zijn in Utrecht met Cheryl. Hi. En we staan voor het Centraal Museum, want we gaan naar Voices of Fashion. Of Fashion. Dus we gaan naar binnen en we gaan of laten verbazen, zeg ik altijd. Ik ben benieuwd. Ik ben heel benieuwd. Ja. Kijk zelf mee. I can't think. We hebben net de eerste zaal gezien. Ja, geweldig. De couture afdeling. Ik wil alles hebben. Ik wil ook alles hebben. Oh my god. Kan het? Zo goed. Ik voel me underdressed tegenover een mannequin. Dat is. Ik wil het. Ik heb het gewoon nu aan. Ja. En de tentoonstelling heet dus Full Out Voices of Fashion, Black Culture, Beauty and Styles. Nou, dat is het volgens mij. Dat is zeker toch? Wel. Ja. Oh, we gaan door. Kijk wat we meer hebben. Kijk wat we meer hebben. What am I supposed to do? Tentoonstelling. Ik vond het heel indrukwekkend. Mm-hmm. Ja. Ik vond het ook echt enorm tof. Heel tof. Heel veel herkenning, maar ook wel nieuwe dingen gezien. En wat ik mooi vind, zeg maar die streetstyle gecombineerd crossover met cultuur. Ja. Dus echt wel verschillende culturele aspecten die dan er doorheen worden geweven. Ja. En de betekenis van alles. Ja. Ja, dat is voor mij inderdaad heel veel dingen herken ik inderdaad van mijn omgeving of van de straat. Of, we zijn als ik altijd op de straat was, dat is niet waar, maar ik herken wel dingen. Maar om nu zeg maar, nu ik wat ouder ben, ook de achterliggende gedachten te leren, is het zo tof. Ja. Ja. Heel tof en ik zie echt heel veel dingen van vroeger, van mijn jeugd. Ja. Om me heen, weet je wel, heel veel dingen droeg ik zelf niet, maar wel mensen om me heen. Ja, precies. En dat vind ik echt wel, dat daar echt een heel verhaal ja. achter zit. En dat laat me weer nadenken over, oh ja, wat heb ik zelf altijd aan? Wat zeg ik daar eigenlijk mee of zo? Ja, ja. Dat is wel... Ja, maar kleding spreekt. Ja. Het is een dikke aanrader volgens mij, deze tentoonstelling. Zeker, ja. Nou, wij gaan nog even de rest van het museum rustig gaan bekijken. Gaan we doen. I can't think.